is het mooiste. Dit is het allermooiste wat er is. En dan mag je van de morgen bij de hut en dan komt het water over die planken heen verlengen. Machtig. Deze heb ik van de winter gebouwd. De hele winter timmeren en ik slagen, vind ik zelf. Ja, je bent er wel trots op, hè? Ja, ik ben hier heel trots op. Ja. Het is mijn moeder net, ik ga liever de achterkant, maar ik vind hem toch wel mooi. Ja. Maar vind je het wel mooi? Ik vind het prachtig, ja. Nee, dan is het goed. En dit is een kopie van een olifant. Wij toen we trouwd zijn opkomen bij het waaien. En dat is voor mij nog altijd de mooiste moeder. Eigenlijk de grootste machinecapaciteit, dat ik ben al een wees met de olifant. Ja. De moeder is bij mij een, nou, kist ik zeggen, reden 3 tot het leven vast. Ja, dat is vroeger begonnen bij Scheitenvermoenen en toen zelf. Nou ja, toen had ik een paar jaar gemalen van het waterschip in Gietsjerk. En elektrische windmotoren, die Amerikaanse, nou dat vond ik niet, want dat waren van die ratteldingen, die rattelen maar wat. En dan hoefde niet nooit wat onder de wanden, dat vond ik niet zo. Nou ja, en toen hebben we later de moeder van Oudsjerk gekregen. Dus ik ben in wezen 58 jaar moeder. En de moeder moet ik wat vet hebben. En dan smaak er een beetje vet op van het waterschip. Uit de grote moederwei. Heel een beetje. Nou, en verder krijgt er wat bijen, waar ze op het afspoelen. Krijgt ze bij de grote moeder. Wat dat bij je was dan? Maak het mooi geleid. Wordt er hartstikke mooi geleid. Ja. Ze willen lekker geleid, de kosten bij je in huis. Die poetsen jou weg? Nou, dat zullen we net onthouden. Ik beziek je, het slaagt het net altijd nog een beetje een keer te me helpen. Want ze zeggen altijd, dan komt er je maag in, dan heb je er in beweging, dan ga je minder. Nou, en in roeren komen ze in een stand, het staat al even over, dus het verval is dan echt wat lichter als het al wat meer helpt. Ja, dat gemaal had zoveel capaciteit dat er gewoon 10 mm water valt, dan hoeven wij net te draaien. Maar als het nou eens in december en de tochten ben helemaal vol. We zetten het voort in en dan zou het wel mooi zijn dat je 40 mm water krijgt, dat die moeder per daar mee helpen kan. En dat scheelt bollen, dat wegbollen even. Maar verder is het, Er zit in stichting erfgoed van het waterschip. En nou ja, die onderhoudt hem goed en die past er goed op en ik pas er echt goed op. Dat ik zo zei dat de mensen nog in gezien willen. 21 april hebben we hier een dag Frieske, hier een dag van de moon en kom eens daar.